boerenlandschap verandert snel. Van paard en wagen naar volgeautomatiseerd bedrijf. Waar het bestaansrecht van de boer wordt bepaald door de snelheid van de opschaling. Enkel nog maar kan bestaan door meer, meer en nog meer. Niet omdat de boer het wil, maar omdat wij het van hem vragen. Vaak ten koste van de natuur. Ik wil van beide blijven houden, omdat we simpelweg niet zonder kunnen. Ik leerde ooit, goede landbouw en dierhouderij is natuur. Een kunstig samenspel tussen ecologie en economie. Mens, dier en natuur. Van oudsher zo vanzelfsprekend. In de moderne tijd een conflict. Omdat we de natuur los van de landbouw zijn gaan zien. De natuurliefhebbers los van de boeren. En de burger los van alles. Is er opeens een stikstofprobleem. De zoveelste stok om mee te slaan. De natuur wordt onvoldoende beschermd. Inkrimpen van de veestapel. Misschien moeten we het eens in Den Haag gaan vertellen. Ja, maar weet je wie nou het maaien bent? Ja. De mensen die hier ook. Ja. De kosten die in Nederland. Ja. Om een droog te verdienen. Ja. Wie ben je nou het maaien? En wie maakt je het brood aan? 125 milieuactivisten die bezetten daar een varkensboerderij. Activisten hebben biggen uit een varkensstal gestolen. There's no excuse for animal use. Zij willen dat niemand in de wereld vlees eet. Zij willen ook dat niemand leren schoenen draagt. Iedereen mag voor mij vegetariër zijn, moeten ze zelf weten. Dat is een eigen keus. Maar dan nog hebben ze de boer nodig en wij worden altijd een beetje als afvoerputje weggezet. Hoe heeft het zover kunnen komen? Goed beleid zou de scheidsman moeten zijn in het samenspel van mens en natuur. De media als kritische grenswachters. En de boeren in een spel met de natuur. Maar niemand lijkt het nog te snappen. Enkel de scheidsrechter, die de spelers steeds minder ruimte geeft. Het spel is niet meer van belang. De waarde van het stadion des te meer. Wat is eigenlijk het plan? De richting. En nog belangrijker... Wie bepaalt die richting eigenlijk? We hebben een stichting opgericht. Stichting Agrifex. En daar zijn we eens gaan kijken naar waar is nou het landbouwbeleid bijvoorbeeld op gestoeld. Hè? Op welke gegevens, welke data gebruiken zij, is dat wel correct? En zo langzamerhand kwamen we erachter dat er een aantal van die metingen gewoon niet helemaal zuiver gegaan waren. De kilo's stikstof die op een hectare vallen worden niet gemeten. Die worden berekend met een rekenmodel. Ja, er wordt in de lucht gemeten. De luchtmetingen gaan in een rekenmodel en daar komen de kilo's uit die op een hectare vallen. Met het verzoek om dat te rectificeren of te herstellen of meer transparant te maken. En dat soms ook wel degelijk met succes. Alleen dan plopte er ergens anders weer een nieuw cijfer op of werden die cijfers toch weer gebruikt. En zo langzamerhand kwamen we er eigenlijk een beetje achter dat dit niet zozeer... was van, oh, dat is per ongeluk en we hebben ons niet genoeg verdiept. Ik dacht, laten we nou eens kijken, wie gebruikt nou steeds die data dan? En zo kwam ik steeds uit bij de Postcode Loterij zelf. In die zin dat eigenlijk alle organisaties die dus fanatiek gebruik maken van die ondoorzichtige cijfers, dat die ook allemaal gefinancierd werden door de Postcode Loterij. Postcode Lottery is the best thing I've ever seen. Dat al die goede doelen kunnen blijven werken aan het vergroten van maatschappelijke betrokkenheid, van solidariteit en aan een goede samenleving. The great thing about the Dutch Postcode Lottery and the way it raises money is that, you know, there are very few things in life where you have fun and do good at the same time. Oké, maar wat is nu de vraag?
De vraag is, als al deze partijen ook geld krijgen van de overheid, en als je het bijvoorbeeld hebt over de milieufederaties, die ontvangt voor 90% zijn inkomsten van de postcode loterij. En, maar die doet werk voor 90% voor provincies en overheden. Wat is er mis mee? In principe is het probleem eigenlijk waar we op meer vlakken naartoe, waar we op meer vlakken tegenaan lopen, het gebrek aan transparantie. Waarom dan niet als postcode loterij zo zeggen, wij financieren clubs van wie ik een prettig gevoel in mijn maag krijg. En niet die voldoen aan de eisen van een goed doel en of in ieder geval het zo framen dat het lijkt. Ik bedoel, waarom niet gewoon het vertellen zoals het is? Dat is lastig. Want een goed doel doet goed. Ik werkte 10 jaar lang in ontwikkelingslanden. Ik maakte ruim 50 documentaires voor en met goede doelen. Kleine clubs die mensen aan de rand van de samenleving de nodige duwtjes geven richting een betere toekomst. Dat is hartverwarmend en nog steeds broodnodig. Maar ik zag ook hoe kleine clubs groot werden. Het werden bedrijven met salarissen waarin de belangen om de club te behouden groter werden dan het doel aan zich. En hoe lang blijf je maatschappelijk goed wanneer je als doel veel geld ontvangt van de staat en uiteindelijk ook in dienst bent van de staat? Peter, ik weet dat ik me met deze vraag meteen weer in een wespennest trek, maar de vraag is, waarom niet gewoon vertellen hoe dat het zit? Zeg maar 566. Toen is dat begonnen. Toen is dat begonnen, direct na de oorlog. Toen vanuit de linkerpolitieke zijde allerhande argumenten kwamen van ja, het gaat nou een stuk weer beter met Nederland. We hadden Nederland weer opgebouwd. En we moesten nou toch maar eens gaan denken aan de derde wereld. Want er waren er arme mensen en ga zo maar door. En toen stond eigenlijk de Haagse pleingroep. De pleingroep werd geleid door een zekere pater Simon Jelsma. Daar had je al de betrokkenheid van de kerken. Hij was dus vanuit die pleingroep iemand die dus mede de NOVIP heeft opgericht. Met een andere man, die heette Pieter Hekman. De NOVIP was een ontwikkelingshulporganisatie die dus geld ging krijgen van de overheid om in de derde wereld allerhande projecten te starten. Het vreemde was dat al heel snel vanuit de NOVIP allerhande ontwikkelingsprojecten werden gesteund in revolutionaire gebieden in de derde wereld. Overal waar dus opstanden waren tegen de kolonialen. Want daar zit natuurlijk een heel ander verhaal achter. En dat ging erom dat in die tijd het Westen en de voormalige Oostbloklanden ieder op hun beurt probeerden de macht uit te breiden in de wereld of te behouden. Door die revolutionaire bewegingen in die koloniën te steunen en te zeggen, jullie hebben recht op onafhankelijkheid, je hebt dit. Ze gingen mensen trainen, ze gingen voorzien van wapens. The NPA has been fighting to establish a Maoist regime in the Philippines for 41 years. Both the US and the EU have listed the group as international terrorists. Het was wel een aantrekkelijk iets dat je dus een bron had van geld waar mensen aan doneerden, hè, want die kregen dus geen geld van de overheid, maar werden gedoneerd door groepen of personen die wel door de overheid werden gesubsidieerd. Maar die lijn liep niet direct. En uit die gedachte vandaan is op een gegeven moment ook de postcode loterij opgericht. En weer door dezelfde mensen. Niet door Simon Jelsma, zijn leerling Boudewijn Poelman, want het was dus wel heel erg makkelijk om een financieringsbron te hebben die niet van de overheid was. Waarom? Als er controle kwam, want mensen werden nog steeds kritisch over wat ze deden met ons belastinggeld, dan konden ze altijd zeggen, ja, maar dat is niet gefinancierd met overheidsgeld, dat is gefinancierd met de postcode loterij.
Ja. Alleen, niemand zoekt op een gegeven moment die geldstromen uit, die van twee kanten naar die organisaties komen, van welk gedeelte is nou daadwerkelijk van de overheid of van particulier. Een politicus die komt vanuit die organisaties en door zijn grote mond raakt hij in de Tweede Kamer. Op het moment dat hij de verkiezingen weer verliest, gaat hij weer terug als directeur, bijvoorbeeld bij de NOVIP of bij Milieudefensie, om die verwevenheid aan te geven. En wat zie je dan ook als bijvoorbeeld GroenLinks samen met de SP of met D66, Partij van de Arbeid, in de Tweede Kamer een bepaald thema niet voor elkaar krijgt, dan komen er maatschappelijke demonstraties. 10 maart loop ik mee in Amsterdam met de Klimaatmars. Ik zoek mensen die met mij mee willen lopen 10 maart op de Klimaatmars. Samen, met z'n allen. 10 maart. Hoe meer mensen er mee doen, hoe meer het tot veel mensen zal doordringen. Mensen, het kan en het moet. Ik hoop dat de Klimaatmars net zo groot wordt als die in Brussel. Het is nu of nooit. Er is geen planeet B voor de toekomstige generaties. Dan komt die hele beweging de straat op, waar ze dus eigenlijk zelf bestuurlijk in zitten. En dan zorgen ze dat ze het via de maatschappelijke druk weer op de agenda krijgen. Om uiteindelijk toch hun zin door te drijven. En zo hebben ze het voor elkaar gespeeld, vanaf die jaren, in de jaren 60, tot vandaag de dag, dat die hele maatschappij langzamerhand die kant op gegaan is. We gaan de klimaatcrisis zo stevig aanpakken dat we eraan gaan verdienen. Alleen met een nieuwe economie zullen we floreren in een tijd van technologische en industriële revolutie. En de plannen om een totale klimaatcrisis te voorkomen liggen er. In een democratie bepaalt de bevolking wat er gebeurt. Wat een verhaal. Dus goede doelen indirect aan het financiële infuus van de overheid. Die moeilijke politieke thema's op de agenda en in onze hoofden moeten zien te krijgen. En klimaatverandering is de basis van het inmiddels gemoraliseerd debat om de boer tot aan de wortel uit het landschap te kunnen snijden. Maar hebben wij hierin als burger eigenlijk ooit een stem gehad? Met klimaatbeleid bleek plotseling dat wij klimaatkoploper van Europa en dus van de wereld wilden worden. Nou, dat was nooit aan de orde geweest. Er was geen enkele partij. Nou, misschien een beetje D66 en GroenLinks, maar zeker VVD en CDA niet. Dat toch echt de meerderheid hadden in het kabinet. Die hadden daar geen enkele ambitie in die richting. Dan moeten dus dingen gebeurd zijn. Bij de uitvoering en de invulling van het klimaatbeleid werden daar klimaattafels opgericht. Nou, wie zit daar aan tafel? Dan heb je toch een beetje een beeld van wie, zeg maar, de schaduwmacht in Nederland vormen. Nou, aan tafel zitten daar de overheid, maar die is meer de secretaris van het gezelschap. En van de rest worden daar de belangen van aan de ene kant Greenpeace en Milieudefensie, Natuur en Milieu, uitgeruild met de belangen van Shell, Unilever, Vattenfall en tientallen bedrijfssectoren. Maar bijvoorbeeld ook de mensen, de verkopers van hybride warmteketels zitten daar aan tafel en die slagen daarin om warmteketels als een nieuwe klimaatdoel van Nederland op de Nederlandse agenda te zetten. Burgers spelen daarin geen rol. En dan wordt het natuurlijk interessant. Waarom zitten die mensen daar? En wat is hun achterban? Wat is hun draagvlak? Nou, ik pik maar eventjes Natuur en Milieu eruit. Natuur en Milieu heeft geen leden. De enige inkomsten die zijn of van de staat of van de Postcode Loterij, een bedrijf van Nova Media. En dat bedrijf is van Boudewijn Poelman, een zeer succesvolle Nederlandse loterijondernemer. Maar die loterijondernemer, Boudewijn Poelman, bepaalt dus indirect wie daar aan tafel, wat daar gezegd wordt, wat daar aan tafel bij de klimaattafels te bedden wordt gebracht. En die heeft dus als het ware allerlei clubs aan zich gebonden, waarvan natuur en milieu en cultuur en wat meer zijn. En die zijn als het ware ook de grote belangenbehartigers van die loterij geworden. Ja, zijn we tienden de promotoren te worden van the hand that feeds them. Nou, enfin, dat leidt dus tot een belangenovereenkomst, kun je stellen. Je kunt, als je het lelijk wilt voorstellen, kun je zeggen dat natuurmonumenten en soortgelijke clubs, dat die in feite dochterondernemingen, als je wilt, mantelorganisaties zijn van het loterijbedrijf van Boudewijn en Poelman. En samen zitten ze dan weer de overheid op de nek. En de overheid die geeft dus op deze manier een reeksend van privileges die anderen niet gegund zijn aan het bedrijf van Boudewijn Poelman. Bijvoorbeeld dat hij eindeloos avondenlang televisieuitzendingen mag maken die maar één doel hebben. En dat is het verkopen van loten.
Andere bedrijven mogen het niet. Je mag geen reclame maken. Pullman mag dat. Dat privilege is hem gegund. Dus zoveel macht heeft hij verzameld. En zoveel politici heeft hij ook ingeschakeld bij zijn bedrijf. Het is eigenlijk de combinatie van een spelletje en iets goeds doen voor de wereld. Hij bepaalt ook gewoon zelf aan wie hij het geld geeft. Ja? Dus hij besluit dus wel het geld te geven aan Milieudefensie. Dat helemaal geen leden heeft, maar volledig leeft van Pullman of van geld van de staat, via ontwikkelingshulp. Maar hij geeft dat geld niet aan mensen die zeggen, ik wil geen windmolen in mijn achtertuin. Dus dan zou je kunnen zeggen, dat is een gesubsidieerd raakvlak, toch? De NGO's worden niet voor niks door die ambtenarij helemaal volgepompt met geld. Gaat sowieso na slechts 10 of 11 clubs, gaat al 166 miljoen euro overheidssubsidie voor marketing. Per jaar, hè? Ja, nou, met zo'n marketingbudget, daar sta je dan als boer met nee, Carola Schouten op karton. Hè? Ja, daar heb je niet veel tegen in te brengen natuurlijk. Dus er is een soort verkooporgaan opgetuigd door de overheid om die agenda door te douwen. Dan hebben ze natuurlijk de Tweede Kamer daarmee al bewerkt. Dus wat doen zij met die NGO's? Via pseudo-onderzoek een feit creëren. En het enige wat je dan vervolgens als boer er nog op kan doen, moet je weer op reageren. Maar je loopt steeds achter die agenda aan. En zo rollen ze dat stapsgewijs steeds verder over de maatschappij uit. Nou, dat is wat je nu ziet gebeuren. Hetzelfde op de academie. Ze hebben ook alle academische instituten langzaam ingekapseld. Dus iedereen denkt nou een beetje volgens die klimaatagenda. Iedereen denkt nu dat stikstof een probleem is. Daar komen allerlei belangen weer aan vast. Hoogleraren. Ze benoemen ook meteen dan een hoogleraar natuurlijk kapitaal. Nou, dat is niets anders als de publieke ruimte privatiseren. Dat is wat natuurlijk kapitaal is. Dus grond en grondstoffen in de handen van centrale planners brengen. Dat is wat natuurlijk kapitaal is. Hoogleraar stikstofstudies die Jan-Willem Eresman betaalt door het Wereld Natuurfonds. Dus zo creëren ze zelf feiten en daarheen duwen ze vervolgens de politiek. Die loopt daar vervolgens achteraan. Hoe overwin je een overmacht? Nou, niet door een keer frontale aanval, maar langzaam eromheen. He, de mars door de instituties. Sowieso moeten we het idee heilig verklaren. Hoogleraar Duurzaamheid en Transitiemanagement Jan Rotmans laat zien dat er in Nederland veel te weinig gebeurt. Een gigantische verbouwing van Nederland op gang. Stikstofuitstoot in Nederland is veel te groot. Het eerste warmtepomplokaal van Nederland werd vandaag door minister Wiebes geopend in Groningen. We eten steeds meer vlees- en melkproducten, terwijl er veel grond nodig is om dit te maken. Volgens de onderzoekers is het belangrijk dat we op een andere manier ons voedsel verbouwen. Dit gebied is een enorm belangrijke rustplaats voor de vogels. Als het bekend wordt als de ijsvogel daar zit, kan je met je bedrijf niet verder. Zeer te groot zijn voorstel om de veestapel te halveren. Volgens mij ben ik vrij klip en klaar geweest dat dit het model is waarmee we het doen. En naar beste huidige wetenschappelijke inzichten is dit waar. Het is gepubliceerd in wetenschappelijke peer-reviewed tijdschrift. Komt publicist Rutger Bregman met dit pamfletje. Het water komt in een miljoenenoplage gratis verspreid door de Nationale Postcode Loterij. En de landbouw verdwijnt naar de achtergrond. Dus de boer moet plaatsmaken voor natuur. Dan is mijn vraag aan jou, wat vind jij dan natuur? Ah, dat is een goede vraag. Moet ik even over nadenken. Het hele dogma van stuurbare natuur, van ik kan plannen hoe de natuur gaat, ja, dat heb je helemaal niet in de hand. En dat is ook waar de boeren dus het meest last van hebben. De overheid claimt dat zij de natuur kan sturen naar vastgelegde een habitatrichtlijn. En als je daar maar genoeg subsidie voor NGO's in pompt en genoeg ambtenaren voor aan het werk zet, nou, dan zal het gehaald worden. Maar ja, dat is natuurlijk een irrealistisch beeld. Zo is de natuur niet. En daar hebben boeren ook steeds last van, want ze moeten aan eisen voldoen. Ook met stikstof moet op een bepaald ideaal niveau staan. Moet beslist die vegetatietype zijn. Dan mag dan op zoveel meter afstand mag dat niet gebeuren. Ja, maar
Zo is de natuur niet, hè? Ook het klimaat verandert steeds door alle tijden op alle tijdschalen. En herstel is een contradictie in terminus natuurlijk. Want ja, je kunt de middeleeuwen ook niet herstellen. Hey, je kunt ook niet terug naar 1500 of naar 1850. Hè? Of het referentiebeeld dat voor sommige landschapjes dan is, zoals die stikstoflandschapjes waar de boeren dus het over hebben. Kijk, wat zijn dat dan? Arme heideterreintjes en uitgeboerde hoogveentjes of uitgeboerde blauwgraslandjes. Nou, wat is blauwgrasland? Dat is niks anders dan roofbouwgrond. Maar gewoon hele slechte landbouwgrond, waardoor men alle voedingsstoffen steeds uithaalde. En daardoor, omdat het zo voedselarm was, dan kwamen bepaalde ruitersoorten, grassoorten, blauwe zeggen, hè, dat is de naamgever daarvan ook, die kwamen daar te groeien. Ja, en vervolgens door mensen als Victor Westhoff en nog een aantal binnen dat natuurbeheer, werden dat in één keer natuurlijke referenties. Dus dan kreeg je de ironie dat waar eigenlijk de boerenstand voor wordt lam gelegd in Nederland, dat voor zogenaamd de natuur is. Ze zeggen ook altijd dat het de natuur is. Maar nee, dat zijn bepaalde referentienatuurgebiedjes die eigenlijk het meest onnatuurlijk zijn van heel Nederland. Want wat is Nederland voor het grootste deel? Het is gewoon een vruchtbare delta. Helemaal niet voedselarm, zoals die blauwgraslandjes of die uitgeboerde heide, die kaalgegraasde heide. Want dat is ook hartstikke onnatuurlijk. En dat is natuurlijk iets waar je als boer of boerin tegenaan loopt, dat je wordt geconfronteerd met een bepaalde beeldvorming die je zelf uit de praktijk niet herkent. Daar worden discussies gevoerd op oneigenlijke of verdraaide feiten. Want als je dan wordt geconfronteerd met bepaalde grafieken, bijvoorbeeld de terugloop van een vogelstand, bijvoorbeeld patrijzen, die nergens meer zouden voorkomen, dan kun je dat niet staven met de realiteit. En dan ga je je wel afvragen, wat is het belang van de club die dit verhaal vertelt? Als de zaken echt niet goed gaan, dan moet je daar met z'n allen actie op ondernemen. En dan moet je niet je afhankelijk laten maken van een goede doelenpartij die jou wel eens even op de feiten kan wijzen. Dat komt ook omdat we een aantal toonaangevende bestuurders hebben die de feeling met de werkvloer en de daadwerkelijke belangen uit het oog zijn verloren. In ieder geval hebben ze die belangen ondergeschikt gemaakt aan hun eigen agenda. En dan zeg ik het misschien negatief. Ik denk dat een aantal ook wel daadwerkelijk het goede willen doen, maar ze laten zich heel erg verleiden in het verkoopverhaal van PR-managers en mensen die getraind zijn in het verkopen van verhalen, zonder daar daadwerkelijk te overdenken wat hun gevolgen daarvan zijn. Jaap, hoe kan het zijn dat de beeldvorming vooral vanuit politiek en wetenschap zo eenzijdig wordt gepresenteerd en lijkt te worden gestuurd? Het is een interactie, denk ik, van een samenleving die bang is of bang gemaakt wordt, onzeker is. Individuen, mensen, samen in de samenleving, denkt dat wetenschap daar antwoorden op heeft. En die antwoord ook heel snel kan ophoesten. En de politiek die daar mee aan de haal gaat van, ja, dan moeten we die en die vragen, want die hebben daar een antwoord op. En zo ontstaat er dus een soort spanningsveld tussen al die partijen die elkaar gevangen houden in het beeld van, kunnen we oplossen en dan gaat zus en zo veel kosten en dat doet zoveel tijd, dan is het probleem opgelost. Was maar zo'n feest. Het is gewoon niet zo. Het is ook nooit zo geweest, hoor. Maar gaan onderzoekers echt zo gemakkelijk mee in de angst en onzekerheid van de maatschappij?
wetenschappers zijn zelf vaak redelijk wel zelfkritisch. Maar worden vaak ook in de vaart der volkeren meegenomen met de vragen die ze gesteld worden. En de verleiding is dan groot om daar maar toe te geven aan die druk uit de samenleving of de politiek om daar met antwoorden te komen. En eigenlijk moet je dat als onderzoekers weerstaan. Zeggen, ja, sorry, ik heb geen idee. Weet ik niet. Kan ik ook geen antwoord op geven. Het spijt me verschrikkelijk, maar probeer eens volgend jaar terug te komen. Kijken of we verder kunnen komen. Nu kan ik daar niks op zeggen. Ja, dat willen we liever. Dan gaan we naar een ander die het wel verkoopt. Ja, zo ja. Simpel is dat dan. Ja, zo simpel. Degene die het verkoopt. Klaas, moet ik me zorgen maken over de goede doelensector die misschien wel te veel macht heeft gekregen? Ik maak me over heel veel van deze organisatie absoluut geen zorgen, omdat er integere mensen werken die hun werk op een uitstekende manier doen. Maar je hebt op de polen van het vakgebied een paar clubs die polarisatie heel erg uitnutten en ook behoefte hebben aan die polarisatie. Want polarisatie, dat is een businessmodel. Hoe meer polarisatie groter ze worden, hoe meer geld er binnenkomt. En wat ik nu de laatste jaren zie, is dat met name die polarisatie steeds zichtbaarder wordt. Maar dat het ook zichtbaar wordt in Den Haag. En dat het ook op radio en televisie en in de kranten wordt overgenomen als van, oh, er gebeuren hele slechte dingen in Nederland. Maar wat is de kern van jouw kritiek naar deze goede doelen? Die kleine clubjes op de polen van de goede doelenwereld, ja, zijn in staat om een agenda, een manifest naar voren te krijgen in Den Haag. En je ziet dat dat ook vertaald wordt naar beleid. Maar de grote vraag is, staat Nederland daar ook achter? Is dit het beleid van een klein clubje wat ze naar voren willen brengen? Of is dit ook iets wat Nederland wil? Nou, in de afgelopen jaren heb ik heel veel onderzoek gedaan onder de Nederlandse bevolking. En toets ik ook datgene wat die kleine clubjes, wat die naar voren brengen en wat in Den Haag vertaald wordt naar beleid, toets ik op wat wil Nederland. En wat blijkt, het beleid wat ik in Den Haag gemaakt zie worden, wat ik terugzie op radio en televisie en wat ik lees in de kranten, dat is niet wat Nederland wil. Kun je een voorbeeld noemen waar je dit ziet? Er zijn die politieke partijen. Er zijn een aantal natuur- en milieubewegingen, een aantal dierbeschermingsorganisaties. En die willen dat wij afscheid gaan nemen van 60-70% van de boeren in Nederland. En dat is in de dagelijkse talkshows komt dit bijna wekelijks naar voren. Goh, we reserveren 28 miljard en dan binnen nu en 5 jaar kunnen we 60% van de boeren in Nederland saneren. Nou, en dan denk ik van, hè, willen we dat? Nou, dan ga ik dat onderzoeken. En dan vraag ik aan 2000 Nederlanders, eet u vlees? En dan blijkt dat 97% van de Nederlanders vlees eet. Dan vraag ik van, wat is de belangrijkste reden dat u vlees eet? En dan is de belangrijkste reden dat mensen het lekker vinden. Nou, dan denk je van, hoe zou dat dan zitten bij de aanhangers van de Partij van de Dieren? Eten die ook vlees? Nou, dan blijkt dat 87% van de aanhangers van de Partij van de Dieren ook gewoon vlees eet. En als je dan gaat kijken wat de belangrijkste reden voor aanhangers van de Partij van de Dieren is om vlees te eten. Ja, ze vinden het lekker. Dat is de belangrijkste reden. Vindt u dat wij vlees kunnen exporteren naar de Europese Unie? Dan zegt u 70% van Nederland, ja, dat vind ik prima. Dus, wat is er aan de hand? Ik zie beleid uit Den Haag naar voren komen. Ik zie dat dat ook gecommuniceerd wordt door een aantal goede doelen van, goh, deze kant moet het op. Maar als je het vraagt aan Nederland, ja, dan ontstaat er een totaal ander beeld. Nederland wil dat helemaal niet. Nederland wil niet dat de boeren gesaneerd worden. Maar wordt er op die polen verkeerde informatie gegeven of informatie weggelaten? De Natuurmonumenten heeft in 2013 een onderzoek laten uitvoeren door de Wageningen Universiteit. Dat onderzoek ging over de jacht. Natuurmonumenten wilden inzichtelijk maken wat de percepties en opinies van Nederland was ten aanzien van jagen
beheer en schadebestrijding. Dat onderzoek was best positief over de jacht. En wat zie je dan gebeuren? Dan schrikt zo'n organisatie van het feit dat Nederland onverwachts positief reageert op zo'n onderzoek. En ook heel positief de vragen beantwoordt ten aanzien van de jacht. En wat gebeurt er dan met het onderzoek? Niks. Niks. Op het moment dat je dergelijk onderzoek gaat gebruiken om het ook te operationaliseren, ja, dan heb je 10% van je achterban, hè, van die 700.000 leden, ja, die dat niet wil. En dan dreigt het risico van opzegging van het lidmaatschap. Moeten we misschien veel kritischer zijn op goede doelen? Omdat Nederland gewend is dat goede doelen op een integere manier werken. Ja, dus als een goed doel iets zegt, ja, dan neemt Nederland dat serieus. En bij 95% van die clubs is dat ook terecht. Maar je moet waakzaam zijn bij die 5%. Die een loopje nemen met de waarheid soms. Dat is het. De morele onschendbaarheid van het goed doen. Waardoor kritiek als immoreel wordt neergezet. En het doel zich van de maatschappelijke werkelijkheid verwijdert. Het is politiek geworden in het ongewisse van de burger. En het goede doel heiligt de middelen. In principe zou het zo moeten zijn dat een NGO zoals bijvoorbeeld Natuurmonumenten, dat die vrij transparante jaarrekening heeft en de burger snappen van, oh ja, daar gaat mijn geld naartoe. Het is zelfs zo erg dat willen we nu weten hoe de geldstromen daar lopen, ondanks dat zij een goede doelenstatus hebben en dus eigenlijk het heel transparant zou moeten zijn, waar we 3 mensen een dag lang moeten spitten om duidelijk te hebben welke geldstromen, inkomsten en uitgaven en keuzes zij maken met onder andere veel subsidiegelden, loterijgelden en gelden van mensen die lid zijn. Ja, dus, ja, spannend. Geweldig. Krijgt een lening van 200 miljoen van de staat en van de provincie, waarmee het uiteindelijk grondenmeel kan kopen. Wat de staat is dat zij een lening hebben en vervolgens als je heel goed doorleest de kleine lettertjes, dan zie je dat deze lening wordt afgelost 100% door het ministerie van Economische Zaken en Klimaat. Er zit 1 voorwaarde daaraan, aan die aflossing. En die voorwaarde is dat de provincie samen met de landschappen mogen bepalen welke grond aangekocht wordt in de provincie. En die voorwaarde maakt het misschien wel duidelijk waarom boeren niet dezelfde voordelen krijgen, want je kan natuurlijk niet dan... Dus het goede doel zou dan eigenlijk gebruikt kunnen worden door de overheid om uiteindelijk landbouwgronden op te kunnen kopen. Natuurmonumenten ontvangt 200 miljoen van de overheid, waarmee niet zij, maar de provincie bepaalt welke gronden er worden opgekocht. Met de houtkap verdient Natuurmonumenten 2,7 miljoen.
de boerderijen en kastelen die toevallig op die gronden staan, worden gerenoveerd en verhuurd als vakantiewoningen. Een staatshotel onder de noemer Goed Doel. Briljant. Oké, voor mij een vakantiewoning boeken, wat wordt beheerd door Natuurmonumenten en Landschappen voor 2 nachten. In de Achterhoek. Natuurmonumenten, de 12 landschappen en Staatsbosbeheer verhuren hun vakantiewoningen onder het label Buitenleven Vakanties. 66 woningen, kastelen en boerderijen. Aan de voorkant een liefdadigheidsclub en aan de achterkant een commercieel bedrijf. En dat wringt. De authentieke boer als propagandamateriaal nadat hij is weggekocht. En haast uitgestorven. En waarom? Omdat wij de boeren hebben weggekocht. Daar waren subsidies voor. En om de boer op te zetten in ons cultureel erfgoed. Ook daar waren subsidies voor. Het mes snijdt aan 2 kanten. Zolang er nog brood is. Goedemorgen, Leonie. Goedemorgen. Ja, alles wel hier. Ja, zeg, als jij belt, dan luister ik met je mee, oké? Ja, dank je. Politie Natuurmonumenten met Fred. Ja, ik ben met Leonie Bos. Hallo. Ik heb een vraagje. Ik had vorige week naar het ministerie van Economische Zaken gebeld met de vraag of er sprake was van oneerlijke concurrentie als natuurmonumenten grond en vakantiehuisjes en dat soort dingen opkoopt, zeg maar, ten opzichte van andere verhuurders van vakantiehuizen en of mensen die ook grond kopen, landbouwsector, dat soort dingen. Ja, nou, dan begin ik met één vraag terug. En dat is, waarom vraag je dit? Nou, omdat ik graag wil weten hoe het zit. Hoe zit het eigenlijk? En dan is de vraag van, is er geen sprake van oneerlijke concurrentie als dat gedaan wordt met overheidsgeld, zeg maar. En de manier waarop dit formuleert, is het nogal een brei. En als het een brei blijft, dan wordt het moeilijk voor ons om antwoord te geven. Maar theoretisch en ingewikkeld. Dat valt wel mee. Nou, dat vind ik niet. Verzoek je om je vraag op de mail te zetten. Ja? Oké. Dankjewel. Dag. Ja. Ja, maar Peter, hoe kan het zijn dat iedereen zo gemakkelijk meegaat in dit narratief? Ze zoeken altijd iets met een hoog knuffelgehalte. Zo had je in de jaren 60, 70 het eerste wat ze gingen doen, gingen de homobeweging ondersteunen. Want de homo's werden in die tijd gediscrimineerd. Tegenwoordig niet meer, maar die tijd wel. Dus ze gingen al die homobewegingen gingen ze steunen. Jullie hebben recht op dit en jullie hebben recht op dat. En die werden voor het karretje gespannen. Vrouwenbeweging. Maar wat is dan uiteindelijk het doel van het karretje? Waar moet het karretje heen? Macht. Macht. Hun heilsmaatschappij. Wat zij nastreven. Alleen die heilsmaatschappij kunnen we nu dagelijks meemaken wat die teweeg brengt. Aha, als die macht goede dingen doet, zoals homorechten steunen, natuur beschermen. Prima.
prima, heel goed gedaan. Vrouwenrechten, heel goed gedaan. Ja, dat zijn dingen, maar op een gegeven moment, dat is niet hun doelstelling. Oké, maar wat is dan? Hun doelstelling is dus zwakke plekken opzoeken in de maatschappij, mensen die kwetsbaar zijn, en die ga je gebruiken. Daar ga je je voor opwerpen, daar ga je zeggen, ja, we hebben toch nodig, en weet ik allemaal wat dingen meer. Ja, die ga je eigenlijk misbruiken. Mm-hmm. Het gaat erom dat je via die mensen je macht kunt opbouwen. Greta kwam vorige maand in het nieuws. In haar land Zweden ging ze een maand niet naar school om te protesteren tegen de opwarming van de aarde. Sindsdien zijn er ook zulke kinderdemonstraties in andere landen, zoals in Nederland. Ik bedoel, dit is ook voor de toekomst. En ja, school ook, maar dan vind ik dit nu wel belangrijker. En ik ga al mijn hele leven naar school, dus... En dat is heel goed, vindt Greta, want er moet echt iets gaan veranderen. En zou het dan zomaar eens kunnen voorkomen dat de ijskappen zoveel smelten dat we hier overstromingen krijgen in Nederland? Ja, dat is wel waar je rekening mee moet houden als de opwarming echt heel hard doorgaat. Vanaf dit weekend zijn er in New York grote vergaderingen over het klimaat. Veel wereldleiders komen samen om te vertellen wat hun land tegen klimaatverandering gaat doen. You all come to us young people for hope. How dare you? Zo. Wat is dit? Nou, dit is dus mijn archief. Waar ik 40 jaar aan gebouwd heb en 12 jaar om het te digitaliseren. Dus alles wat je hier ziet is digitaal en ligt opgeborgen op verschillende plekken in de wereld. Wauw. Ja. Hier vind je dus de hele geschiedenis van de linkse actiewereld in combinatie met hun politiek, kerken, vakbeweging, media en universiteiten. Hier liggen al hun eigen stukken. Fair Trade. Hmm. Fair Trade en Max Havelaar. En komen we terecht bij allerhande groepen, bijvoorbeeld die vanuit de kerken zich bezig hebben gehouden met landbouw. En dat kerken moet je tussen haakjes zetten, want dat had niks met geloof te maken. Het was dus gewoon gasten die dus politiek verbonden waren met alle linkse politieke partijen. En die dus uiteindelijk om de boer en de revoluties in de derde wereld te helpen, hebben ze dus wereldwinkels eerst opgericht. En vanuit die wereldwinkels hebben ze uiteindelijk Max Havelaar Koffie opgericht. En hebben ze uiteindelijk Fair Trade gemaakt, want dan gingen ze dus ook de kledingindustrie en alle andere dingen onderdouwen. Om hun mensen in de derde wereld te helpen. Hun kameraden, hun netwerken te ondersteunen in Latijns-Amerika en Afrika en Azië. Ja. En deze organisaties vind je dan ook allemaal weer terug in de acties tegen de boeren in de milieubeweging. De boeren bij ons in Nederland. In Nederland, hè, in de milieubeweging vind je dus mensen vanuit deze clubs, vind je dus terug in de milieubeweging die tegen de boeren ageert. En je vindt ook politiek de dwarsverbanden terug naar GroenLinks en D66 en hun standpunten. D66, halvering van de boeren, gaan ze maar door. Die mensen vind je hier terug. Die zitten in al deze bewegingen. Hey, en wat ik nog niet helemaal... Ik leg het even hier neer. Wat ik nog niet helemaal snap, hè. Je zegt ook, ze steunen daar revoluties. Ja, dat is oorspronkelijk... Maar hoe doen ze dat met landbouw? Omdat op een gegeven moment in die revoluties hebben de boeren altijd een hele belangrijke rol vervuld. Die deden mee in de gewapende strijd, verzorgden dus de strijders van voedsel, gaven ze onderdaks- of schuiladressen. Dat waren al die boeren en vanuit die boerenbewegingen vandaan, die aan de basis van die revolutie stonden, hebben ze dus hun know-how en kennis opgebouwd om die boeren daar ook weer te steunen met nieuwe projecten op vandaag de dag, hè, milieuvriendelijk en biologisch en alles soort dingen meer. Want dat past dan weer in die hele milieuprojecten, weet je. Het moet allemaal raakvlakken hebben met de kreten die op dit moment van toepassing zijn op subsidie te krijgen. Want je zou dat ook op Nederland kunnen betrekken, die opstap die dan niet plaatsvindt, komt ook vanuit de boeren. Ja, waarom krijgen die geen steun? Omdat die niet links zijn. Dat is het hele verhaal. Omdat ze het politieke gedachtegoed niet aanhangen. Want die boeren die in de derde wereld gesteund worden, als die dus niet het gedachtegoed aanhangen van deze groepen, krijgen ze niks. Kunnen ze barsten. Kunnen ze verhongeren. Het probleem is niet Nederland. Het probleem is, het zijn niet de burgers. Het probleem is een deel van het Haagse wereldje.
De kloof tussen dat stukje Haagse wereldje met verdraaid veel invloed in de randstedelijke media enzovoort. Daar hebben we last van. Elke dag. En dat moet een keer stoppen. Als je nu kijkt hoe kritisch media zijn op het volgen van de macht, dat stelt niet veel voor. Ja, op onderdelen. Hè. Soms is het een affaire waar men wel induikt, maar de constructies van de macht, ja, die worden niet als luis in de pels gevolgd. Het werkt zelfs andersom, kun je haast zeggen, dat partijen die bedreiging kunnen zijn van de macht, die heet een populist, die worden wel op de voet gevolgd. Dus de bedreiging van de macht, die wordt gescreend, maar de gevestigde orde wordt eigenlijk, en dat zijn dus de regeringspartijen, dat zijn grote bedrijven, maar dat is ook een belangrijke factor als de loterijen en de bedrijven en fondsen die afhankelijk zijn van de loterijen, die worden nooit gescreend. Wat misschien ook niet zo vreemd is, want de afhankelijkheid is heel groot. Er wordt ook geld van die loterijen gaat naar sommige journalistieke activiteiten. Allerlei zenders hebben op het Mediapark, die leven al 20 jaar van, of misschien wel langer, van gratis uitzendingen van de postcode loterij. Wat voor de postcode loterij fantastisch is, want die kunnen dan eindeloos avondenlang loten verkopen. Maar voor die zenders is het natuurlijk ook wel fijn, want ze krijgen gratis uitzendingen waar veel volk naar kijkt. En laten we niet vergeten, de publieke omroep, die leeft natuurlijk van het geld uit Den Haag. Dus ja, de neiging om de te bijten in de hand die hen voedt, is ook niet sterk ontwikkeld. Ik geloof niet in dat de NOS bijvoorbeeld fake nieuws brengt. Maar wat je wel ziet is dat journalisten en daarmee ook mediabedrijven heel erg afhankelijk zijn geworden van verkeerde partijen. Dus bij de televisie, heel veel mensen geloven nog in het NOS-journaal, maar NOS is gewoon een staatsomroep. Dus dat betekent dat op het moment dat zij hun subsidie willen houden, dan moeten ze redelijk de overheid pleasen. Dus even los van wettelijke taken, maar wat je in de NOS-journaal ziet is dat het heel eenzijdige journalistiek is. Dus het is geen fake nieuws, het is allemaal wel waar wat ze laten zien, maar het is maar een heel klein deel. En als je kijkt naar de Nederlandse kranten, waar dan ook nog heel veel mensen en vooral ouderen een abonnement op hebben. Ja, dan zie je dat die bijna allemaal in handen zijn van Vlaamse bedrijven die gesubsidieerd worden door de Belgische overheid. En dat is natuurlijk een heel kwalijke zaak. Dat 90% van de Nederlandse kranten gewoon van Belgen zijn en dan nog maar van 2 bedrijven. En daardoor zie je dat daar een hele grote eenheidsworst aan het ontstaan is met af en toe de Telegraaf en NRC nog als positieve uitschieters. Maar ook dat zijn bijna staatsomroepen geworden, maar dan op papier. Wat is daar mis mee? Daar is op zich helemaal niks mis mee. Maar wat daar mis mee is, is dat mensen denken dat media onafhankelijk zijn. Dus als je weet hoe het zit, en als je weet dat media niet onafhankelijk zijn, maar ook echt niet, dus niet alleen journalisten niet, maar ook hele bedrijven niet, ja, dan ga je er anders naar kijken. En mensen in Nederland denken nog altijd dat de krant een meneer is en dat de NOS-journaal de waarheid verkondigt. En dat is niet zo. Dus het is beangstigend als je ziet, ik zeg het altijd maar in mijn simpele woorden, hoe dom Nederlanders zijn dat ze nog geloven in media. Waar haalt u tegenwoordig uw nieuws vandaan? Ik lees vooral veel mijn app, NOS-app, daar haal ik mijn nieuws vooral vandaan. BNR, Facebook en als nu en dan NOS-journaal. De Volkskrant, nu.nl, NOS. NOS voornamelijk, nu.nl, dat was het wel zo'n beetje. Ik ben lid van bijvoorbeeld op Instagram van het AD en dat soort nieuwsites. Dus ook op zo'n NOS-app en via Facebook. Instagram, logisch hè. En hoe betrouwbaar is het journaal nog voor u? Dat wel. Het is wel heel, voor mij betreft wel heel betrouwbaar. Ja, ik ga daar wel vanuit dat die boodschap klopt. Ja. Van? Wat ik in de nieuws te horen krijg. Maar de NOS ziet u als de meest betrouwbare bron van? Ja, zeker. Onze NOS natuurlijk. Ja. Nou jongens, we hebben slechte kaarten. Zeker omdat de burger
via het nieuws en via alle media bijna werd getriggerd van eenzijdig toe hoe wij produceren, zeg maar. Ja, dat werd niet mooi weggezet. Ja, dat vind ik het minst leuk aan die bak. En dat de negativiteit die er rondomheen hangt. Terwijl we zien steeds beter bezig met om het goed te doen. Dat we een prachtig product afleveren. En daar zien we trots op. Dus we zien trots op wat we doen. Alleen, ja, vaak eenzijdig, ja, verkeerd belicht. Minder dieren, minder problemen. Dit is wat kinderen wordt bijgebracht op school. Om de havenklap kwamen de berichtjes binnen van kijk eens wat we hebben aangetroffen in de schoolboekjes van onze kinderen. Kippen leven in lichtbatterijen waar ze nauwelijks ruimte hebben om te bewegen. Zeg maar de zaken die al lang verboden zijn, komen gewoon weer terug in de lesboeken. Als kinderen dit soort dingen gewoon leren op school, dan gelooft men dat het zo is. Beseffen jullie dat jullie eigenlijk wel illegaal gewoon iemands bedrijf zijn binnengedrongen? Ja, dat beseffen we zeer zeker. We maken ons schuldig aan lokaal vredebreuk. Alleen we beseffen ook dat om iets te veranderen je soms de wet moet verbreken. Are we gonna fight for it? Ja, dat draait de maak mee van hem. Het gebeurt hier ook in de buurt. En ik ken wel persoonlijk mensen die, ja, worden ze ook gewoon ingebroken hebben, worden ze s'nachts gefilmd hebben, die gewoon prachtige bedrijven hebben. Rustig blijven, rustig! Wat gaat het allemaal? Kom, terug. Wie dit haat onder. Er zijn collega's die hebben complete vestigingen van hun bedrijf gemaakt. Met stroomdraaien, met dingen. Als het zo mot, dat vind ik echt verschrikkelijk. Ja. Vandaag is 8 jaar geleden dat mijn vader zich opgehangen heeft. Dat is de reden dat ik hier sta. Ook als echt akkerbouwer. Maar mijn vader trok het allemaal ook niet meer. Terwijl hij een heel mooi bedrijf had. Mooie kinderen, een leuke vrouw. Maar hij trok het niet meer. En dat komt door die eikels in Den Haag. En in Brussel. Het is het verhaal van de boer die we losrukken uit de natuur. Klemgezet door een politiek gesubsidieerde werkelijkheid. Een werkelijkheid die polariseert. Waarin de goede doelenclubs, gevoed door een loterijbedrijf, een politiek narratief afdwingen. Ofwel een verdienmodel. Gevangen tussen morele schuld en gitzwarte toekomstmodellen. Die ons laten geloven dat het morgen misschien wel beter wordt. Misschien. Maar enkel wanneer we vandaag de bittere kou doorstaan. The sun will come out tomorrow. Bet your bottom dollar that tomorrow there'll be sun. Just thinking about tomorrow clears away the cobwebs and the sorrow. Till there's none. When I'm stuck with a day that's gray and lonely, I just stick out my chin and grin and say, oh, the sun'll come out tomorrow, so you gotta hang on till tomorrow. Come what may.